Ja, Jelle Bries. Hulle doen maar snaakse goede in die straat, hè? Hulle maak maar snaakse goede hier. Jammer, G, man. Wat sê jammer, G? Oh, bek. Wat sê jammer, G? Hè? Bro, wat dan nou? As klapper hier by my bro. Ja, my broer, daai man raak geskiet kom. Jy lê nog op vuil on die makelaar so. Bax, Nee, bro. Jesus. Hoi. Bax, Die bro. man, Bax. Nee, hy bras sat my. Sat nie, bro. Hy bras sat. Nee, ons moet die man se bloed optel nie. Ja. Gaan die bras se bloed optel. Maak so nie, bro. Jason? Ja, ma. Maar kom nie deur. Jene van wat sê jy nie deur? Nee, ma. Hoekom lê jy so, Jason? Jongen, ma. Jason, wat is dit? Ma, joh, ma, vra nou baie vrae. Ek heb 'n klein buite my ma, nou zagen mense my. En nou? Met wie beklei? Ma, ek hoef dit nog te explain, maar Jason, jy kan nie vir my dit sê nie. Jason, besef jy wat het nou die dag hier in die huis gebeur? ja, kom my ma sê. Die mense het my kan gunpoint in die huis, Jason. Ek is so ge-worry oor jou. Jy besef nie in wat is ek. Maar my ma, wees rustig asseblief. Ek kan nie rustig Ek kan wees nie. dit uitsort. Jason, is te veel goed wat gebeur hier in die wêreld. Jy kan nie vir my dit sê nie. Jongen, maar hy is nog aan goed. Maar hy is maar my eie probleem. Ek gaan uitsort my ma. Ek Jason, gaan uitsort. weet jy wat is dit om 'n ma te wees? Ek verstaan my Enige ma. ma sal bekommerd wees as sy Ek as verstaan kind my so ma. lyk. Ek verstaan my ma. Ai, ene Jason. Ai, ene my kind. Ai, ene. Nee, worry, ma. Alles aan u. Ashley, wat sê jy wel jou boyfriend gemaak? Ja, guys, al glo nie. Lê uit, ek luister. Sasa. Hey. Aan lê langs my nou die aand. Yes. En ik vat een beetje een phone en die man heeft nog nooit een paswoord gechanged of enige iets niet. Anna vrouw Nagnella, stuur voor mij boodschap. Via. Via. Zij willen worry. Gastmeet, zo. Zij willen worry. Maar nou zeg ik mezelf, kijk, jij sterk man. Yes, maar ik ga me horen. Geen vrouw, verstaan je? Nee, ons gaan naar eet, jong. Nee, oh Moet man. ik veel ook aan geven. Ja, dat weet ik, als je zulke mensen, maar Nee, ja. een beetje moet geëerd worden. Zij morgen nog slijgen. Ja, dat is een vrouw maken, pijba man. Maar wie ze bij pompen? Kijk, die man slaapt nog. Wij liggen op het. Ik kap hem met zo'n met die phone af op het gezicht. Wanneer je slaap? Zij moet afgehaald worden. Yes, zij moet lezen. Zij willen worry. Als ze moet gaan. Ik iemand krijgen. Ik is zo mensen, man. Ja, ze heeft mijn zuster maar. Maar ja, dat laat ik nog wel stoeien dan. Iets moet gedaan worden. Waar is die general? Nee, groot skaars. Hij was- Waar, man. Hij heeft nog net 10 minuten gereisd op bezigheid. Waar mijn broer dan? Hoe kom je weet waar, broer? Waar? Geef me dat de vraag. Ja, Zij dat moet moet dat. Ja, ik wil weten waar is die general? Ja, maar zij is Hij voor is op bezigheid. Mijn broer was geskiet. Nee, my sister, nee, moenie worry nie, alles gaan reg wees. Julle nee, man, moenie worry nie. Hoe kan ek nou dat doen? Ja, jongens, maar hartseer vanuit Tannie. So lyk dit. Ek wonder hoe daai auntie gereageer het.
Maar man, ik heb zeker manual, ja. Want ik heb hem gezegd, en komt er eens, je hem te horen hoe hij anti-gereageerd. Obviously gaan ze moest nou zeker maar nou hysterisch geweest. Nee, weer, hij zal hem nooit disappointen. Rani? Die zijn maar nog net. Wat is het? Right, ik was daar bij Antie. Ja, we gaan naar mensen aan. Ja, ze lekker weer aan gaan niet. Het is hartzeer. Hartzeer, nee. Het is tevreden met haar woning. En hij perkt me zo smal ook. Ja? Als je bij die cherry gaat, je al gezien nou? Ja, je gaat heerlijk aan. Ze zullen allemaal naar Britannisch zijn. Oh, Ja, ik kan het geloven. Ik kan het geloven. ze lekker weer aan gaan niet. Het is hartzeer. Hartzeer, nee. Zal hij nummer moet correct? Nee, wat is het nummer voor mij, man? Ja, zal hij nummer moet correct. Zie je? Dan is het na mij dan zo te zien, één is mooi. Exactly. Het is goed die rijden gedaan bij de guys en insurance en gezorgd. Ja. Ja, nee, het moest hij. Alle guys is in Ze insurance. hebben het uitgezocht, ja. Ja, maar jij moet nou terug gaan naar het Tannie toe zien. En ze ervaar ik ons eten 100.000 in insurance violatie. En voor Antie zei, want apparently heeft hij gewoon in die oren gekregen dat niks op hem. Zie je? Maar hij papierwerk heb hij er gaan halen, zie je? En het is niet net hij papierwerk van haar af. Dan kan man zeggen, kroonvaardig hier. Ja, gaan zo maken, ja. Verrichtingen verder gaan, zie je? Zo, ja. Ja, wat na die goede, en dan is weer op alleen komen, bro. Zie je? Maar het bloed van hij man op te tellen. Wat is voor mij, man? Ja, nee. Ik zal een nummer correct. Zo, het gaat lelijk is na die. En eerlijk is na die. Zo. Dat is deel van de keim. Ja, Ja, maar ik wil ooit gaan soort Milan. als ik wel zien. Is. We gaan ons nou nog zo'n mannetje krijgen. Ja, nee, hij is bij je loyal. Hoor je zo? Ja, maar. Waarom stel ik die zo in deze skelm? Kom je? Maar, skel zo'n soes. Hoor je zo? Even zien. Wat gaan het? Jouw chommy klippe is doodgeskiet. Heb je gezien? Nee, maar. Waar was jij jullie dan elke dag samen? Hoe kun Ik je van mij was zeggen? samen met wie van de wat me. Maar je moet van mij komen liegen. Ik word Moet niet van mij komen liegen. Is wat ik je zei. Maar Ik mijn is ma. fucking moe van die lichterij van jou. Is al wat ik je zei. Mijn ma. En jouw bek als ik met jou praat, je praat niet met mij tegen. Je moet van mij zeggen als je groot man in die huis, maar je van kak aan in die straat, dan moet die kak naar die huis toe komen. Ik doe nou niet aangezegd, was amper vrek geschieden in mijn huis door jou. Jouw kak waar je in die straat loopt en aanvang, kom huis toe. Ik heb jou gezegd, beter dan krijg je jouw fucking werk. Dat je brein en je handen kan bezig is. Wat is die? Wil jij van mij zeggen? Maar, was ja. Waarom wil jij van mij zeggen die mensen liegen? Ik vraag van jou, weet je, hij is vrek geschied. Nee, maar, weet ik word dan ook met mijn ma. Hoe weet jij dan niet? Jullie zijn elke dag samen. Ik was ja geweest, als ik aangewezen aan Ik geef van jou werk die in een jaar om te doen. Jij doet niet dat die, want je moet home please. Huh? Jij gaat die volgende ene wees, ik zeg van jou, je wil je worry. Jij gaat die volgende ene wees. Ja, maar joh. En laat je jou wees in die stad, als ik in die huis kom. Ik was in Zani, maar gaan. Jij praat weer met mij lelijk. Ik ga voor jou donor, je gaat zien. Je is aardig gehad. Ja. Maar ik zeg tegen jou, ga je, ja, je kent mij baie slecht, boetie. Van mij, je kent mij baie slecht. Wat zei je, baby? Ik is alright. Ja. Wat lig je zo stressed op vandaag, man? Kijk, ik en ik al, ze moest nog uitgegaan hebben. Maar ik zoek een paar centen, jongen. Geld. Reg? Ja. Ja, dan. Kijk eens zo. Ik heb voor die lighties, man. Je tekjes ook op, zie je. En ik heb voor tracks ook van doodjes wat van mij werken. Zo faal, man. Hulle moet ook eens zien. Dat die mensen werken voor mij, zie je. Maar Godfrey, ik kan nog niet van mij dit zeggen, nie. Kijk, ik heb geld, man. Maar mijn geld alleen. Die goedjes wat die mensen doen voor mij in die straten. Ik moet mijn haar, ik moet mijn naals gaan doen. Ik moet ze vaal gaan leggen tussen de hals. Nee, je gaat niet falen. Wanneer is die goed dan? Morgen, ja. Nee, zo rijdt bij morgen zal je eruit. Hoeveel zoek je? 5. Zo 5. Nee, zo rijdt, man. Ik zou zomaar 1000 rand geven. Je en je girls eet zo daar, zo zie je. Zij is maar mee, man. Verstaan je? Moet je op het deur. Otherwise ga je in de straat toch gaan. Ik ken Kijk je ons zo. nog weer, dus kan je nog gaan sturen. Ja, serieus. Ja, wat oké.
Kijk, je gaat nou gewoon kaart hebben, man. Zie. Alweer, guys? Wat zeggen jullie, jongen? Duidelijk? Zo, wie is nou die? Hoeveel lijkt die? Was gezeerd. Die wil uit je tras in jou zien? Ja, trassen. Ze warme kop die. Warme kop. Ze warme kop. Wie is Jay? Praat. Wie is die? Skelmpie zijn naam. Oh, Skelmpie. Jay lijkt zomaar zo'n Skelmpie bij die. Van waar, Jay? Timothy. Die van Timothy? Huh? In je hart bij die? Praat jong. Ja hoor, kijk eens op. Tras die man. Tras die man? Ja. Nee, nou, als je hem tras, ik tras jou. Ja. Zie je? Tras die man. Ja, kijk eens zo, ik heb werk voor jou man. Zie je? Wat voor ik wil werken, ga nou gewoon goed thuis om mee beginnen. Oké. Alweer Skelmpie. Kijk eens zo, ik heb werk voor jou mee bro. Zeg maar zijn Skelmpie, jouw naam is om je Skelm. Zie je? En die is een klein peer, hij zal niet nog verwacht. Dingen gaan verkennen van jou afkomen, zie je? Zo, ik wil hé, zeg maar gaan warm maken zo. Wat alweer, voor je nog even zulke goed te doen. Zo zie je, kijk je, die is betaling voor jou, zie je. Zie je? Je kunt die goed samen opvat, zie je. En recruit zomaar nog een peer daar, zo zie je. Wat ik wel jou gezegd heb, kijk je, onze te rival gang, zie je. Je hebt kracht. Zet die kracht, je gaat volmaak met kracht. Die zo mee bro. En je kijkt achteruit. Kijk achteruit, ik zoek hij ding terug. En ik zoek hij ding leeg. Duidelijk ne? Vat ze met je goed samen. Vat ze goed samen. Zo. Schaap mee bro. Nee, hij speelt een pillik duidelijk. Nee, is hij recht niet? Ja, hij is duidelijk. Hij is duidelijk. Ja, dat zal niet verwachten, man niet. Nee, weet wat ga ik doen samen? Ja, nee, hij is duidelijk. Kijk eens zo, ja, ik lijk hem. Zie je? Hij leek soms zo vinnig en hij leek skelm. Kijk je niet, ik ga niet verwachten man, hij lijkt stil man. Zie je? Ja, nee. Dat gaat niet zien is van onze PR. Oh ja. En kijk, je moet laat je gezien worden mee bro. Krijg maar nog een zie. Als twee paar zo zie je. Krijg maar nog een skelmpje zo. Het laat altijd zomaar onverwachts bij mensen. Gaan zo maken daar niet. Oh ja, zo. Dat zie je. Ja, maar zo. Dat warm maken. Ja, mijn bro, wanneer ik zie hoe een nummer die mijn bro. Mijn bro, ik mag een blok vandaan, mijn bro, wat denk je? Maar een paar bottles maar krijg je aan, mijn bro. Ja, nee, als je stress aan als je een nummer maar een paar bottles maar krijg je aan, mijn bro. Mijn blok. Wat is het dan je? Salut Lani. Kijk je, je moet even bewijs nog hebben. Ja, ik heb bewijs tegen Lani. Ja, mijn bro, daar mijn bottle aan, mijn bro, man. Ja. Yeah, like my boys to be smart, but not smarter than me. Maar dag General, hulle het nou verlongo geskiet. Wat? Hy het met die kant geloop het. Was man niet te? Wie was er geweest? Een van jeans se mense. Hy het 'n swart kapie op met 'n swart treksbroek. Hy het dan hy's 13, 14 jaar oud. Was man niet te Kevin? Dag of nacht, ons gaan die mensen laten delen. Enige tijd. Was mijn broer, ons gaan die mensen laten delen, dat is al wat ik zeg. Maar niet te van die nummer. Ja, mijn broer. Was het die jongens zo laten in een locatie, mijn Mijn broer? broer, maak vast. Dat ik toezak van die mensen. Dus maar niet te waken, die mensen die nummer wil dalen, maar je spaan dan, mijn broer. Huh? Maar niet te van die nummer. Moeite waar. Was, Madodas. Hoe leg je nummer aan zo? Je hebt niet mannenkracht om toe te zak. Je hebt niet mannenkracht om toe te zak. Zoals nou zo'n nummer, mijn broer. Wat is er la, mijn broer? Salut. Nee, waken, er is nog een broer van mij wat zak is nou, mijn broer. En die hoeveelste ene wat ook, was de beren wat hele maat me hele, was, ik zoek je hele army getuigen. Was Landela mee man, ik zoek je hele army dat een meetings hebben die nummer. No. Landela mee. Vandaag we gaan toezakken op die mensen, we hebben niet te. Die jong zien ze hele squad allemaal frik maken vandaag. Waken er nou nog die laatste ene van de man nog, die nummer dalen mee bro. Was me niet te. Salut, Landela mee. Je gaat wachten op je op ja. Salut ja. Hey, ja, ze lijkt me zo mooi vandaag. Just, haar lijkt ook mooi. Ik heb mijn geld wat ik al een keer de plek gevat, joh. Ik heb me zo zeggen, ik ga niet disappointed. Ja, kijk eens zo. Hoe was je in de girls at this night out?
Dat is bijna nice geweest sinds het hier al oorgevat wordt. Ik was weer guys aan de jalla. Als mensen niet rond is, joh. Dan weet ik wat van jullie aan die snaakse dingen. Is bouw, is niet jaloers. Ik is jaloers, ja, je moest ouderlijk waar. Dat ik net iets hoor, joh. Kijk eens zo. Van die één ding naar die andere ding, man. Kijk eens zo, die. Lijkt ons, kunnen we niet handen krijgen, man. Zie je? Houd je wat ik kan geroberd met haar van? Kunnen we niet handen krijgen? Ik weet dat kun je doen. Plan? Ja, koos je weer. Wat kunnen we doen? Slaan een beetje. Melanie. Zie Melanie? Ja, stay here. Right. Right. Nee, sister. Melanie. Nee, hoeft ze niet aan te krijgen. All over gezoek. All over gezoek, Melanie. Maar kijk eens van mij, bro. Mijn motje gewoon wees. Hoe gaan ons maken? Zij het idee mee, bro. Ik is recht voor enige ding. Enige ding. Zeg maar, schat. Slaan een beetje manen. Die ma? Ja. Recht zo. Ja? Zo ma. Schiet hij anti, man. Schiet hij anti. Nee, je gaat altijd doodschiet, Melanie. Schiet hij anti mee, bro. Want lijkt mij die anti steekt doodje weg. Ze is maar in wol. Het is in wol, ja. Kijk eens, ons zo omkend krijgen niet. Ons slaan ze, maar hij moet uitkomen. Ja. Schiet hij anti, dood, man. En nog een ding, Melanie. Oudje, als Sam General, zijn mensen. Kijk eens, Sam General zijn mensen. Ja. Zo, hij gaat krachten zo bij General nou. Toen hij mijn dochter roof. Want toen zien hij ons op pad voor hem. Ja. Zien je? Zo, hij naar General toe gaan komen en General hem zeker bekrachtig. Huh? Je gaat hem dan niet afhouden, Melanie, man. Als het dan niet afhouden, hij moet uitkomen. Gaan hij mensen ook maar zomaar uitkomen. Ja, dat is het beste way. Dat is het beste way. Als hem dan niet afhouden, gaan hij uitkomen. Ja, weer. Toen hij bij mij, bro. Nee. Ze weet van alles. Wat is het? Ze kennen wel niet weer. Zij stier komt zeker weg, man. Staan ze? Want hoe kan zij niet weer? Hij is Sam General zijn mensen niet. Nee, Zie je? recht zo, Melanie. Oh, Dat is recht zo. Als je stress. Als je. Zo. Zie. Zo. Kijk nog. Veilig. Dat is nogal lekker. Die is nogal. Oh, gaat nou. Ja, dat heb je eens aan gedacht, joh. Ik is even niet doen. Ja, ik moet tops van. Yo, kaptein. Salut chicos. Salut spreker bro, lekker lang bro. Kaptein, ik is duidelijk man kaptein. Zo bro. Ja, als jij hier is, dan hebben we net één ding weer jong. Ja, mijn bro man, kameraad moest wijs man, groot is unstable zien. Yes, is kakker. Hij man zie van paie van onze mannen mijn bro zien. Ja. Hij weet hoe werkt het mijn bro, is bloed voor bloed. Als bloed voor bloed, het moet zo wees man man. Ons moet dalen mijn bro, ons moet iemand nabij aan hem vat man. Ja, die naaste maak is hier mijn bro. Maar dan komen man ook met analyse mijn bro zien. Die general is wat bij mijn bro. Ja, mijn bro, ik weet die general wijs. Jefferson mijn bro. Hij moet op alleen lopen, alleen met die pattes. Wat nou ik is jou met Reins oor te vat zien man. Salut ja. Van nou af mijn bro, ons gaan niet enforce, ons gaan tak maken mijn bro. Ja, kaptein man. Hij is nog mijn bro, weet me zo staan ons mijn bro. Salut mijn bro. Krijg alle manschappen mijn bro, ons gaan tak maken. Ja, salut as bro. Alweer jy. Wat gaan aan? Wat het gebeur? Wat soek jy hierso? Wat is dit nou? Hoekom kom jy weer terug? Ha? Hoekom? Wat soek jy? Wat soek jy? Sê my, wat soek jy? Ek het mos niks gedoen nie. Wat kom soek jy? Asseblief, sê net vir my, wat kom soek jy asseblief? Soek jou auntie. Vir my? Soek vir jou. Wat het ek gedoen? Ek het mos niks gedoen, ek ken julle nie sien. Julle was net een keer hierso. En nou kom jy weer met 'n gun. Wat het ek gedoen? My sister heeft moeten waar een boyfriend op jou gecheated. Ay, mister. Ons het dan een backup plan voor jou. We hebben hem in de My boyfriend was met een hele squad brazen gekomen. En die zei pop. Alle as is zo ja. Yes. Hoe kom je? Wacht. Zij gaan alleen single als en hij stelt belang. Ik zei behalve of hemzelf. Hij stelt belang. Dan jij stelt belang. Je weet mos. Nee, leer. Ons zijn aardbaar toe vandaan. Yes. Ons moet go. Als going. Wat van die general? Baby, ik weet niet waar die general jouw girlfriend te zien. Dat is af en toe. Hoe praat je nou? Maar general is ons nou niet. Jij gaat maar zien mensen. Ik heb nog stier. Jelle verskoon me, maar dan gaan we toilet toe.
Baby, hou iets gaan aanlaten na kan. Okay. Oh, no, zien. Oysters met die magazijn namens. Ja, dat ik gewoon maken. Dus, je komt krijgen uit de buurt gewoon. Ik hoor je nou maar zo mee, bro. Ja, zo'n kop het lukt ook wel aan mee, bro. Is dat krijg zoveel als je zo met de zon worden kan je krijg zoveel manschappen als mogelijk, mensen. Maak zo tegen ja, laat ik dat ons wans klaar maken, mensen. Ik is nog een broer wat lang link trekken, het sowieso mensen. Ik kom met klaar paar met onze peren laat vallen. Middag kapitein, middag Jan. Ik heb echt nog een bablij bootje. Nou, waar maak je vast? Hier zo in de straten, hier bij Ivers, bij een goed gebouw hier in de straten. Hey bro, krijg je wat de naam is, Kelmpje op. Krijg je mee bro? Ja, ik heb bro op de grond mee bro. Dat is zo staan en krijg je me gewoon zijn. Maar zeker maken we allemaal eens uitgezocht. Ja, mijn broer, dat wordt wel zo wel eens met de volk. Ik is gewoon, wat ze hebben nog een ik is gewoon. Maar wees het? Zie. Vanavond nog mee bro. Dan delen ze nummer vanavond. Oh, ja, salut me bro. Ze hebben misschien nog trekken. Oh, ja. Nog trekken maar zitten. Je moet zo lang niet zijn jongens. Ja, hoe zou je zit daar blijven? Ja, nee. Nee, gaan de maand uitsturen, want ze nemen nu waar nu zijn mensen bloed op een tel met z'n. Ja, een andere meer gevoel voor jou en je familie man. En waar is mooi. Nee, ze gaan niet zo los, ze gaan niet zo los. Onze familie doen het zien. Alweer, maar ze klein voor ons op de grond zien. Stel dat onze grond terugvat man. Ja, zeker. Zie je man? Nee, ik hoor hem maar. Salut me bro. Awal betul bisa kau bro. Was kapten na bro. Naam is John daw. Sudah sih na doon sa mas kapal. Pasti sih. Ya, may bro di man. Awal bayo mano pa. Eti. Cho. Na bro namun na uwan wala galit ya ba. Awal mo like no school. Na bito di man siya tiya mahal na pa ano mi bro. Mas nomo. Ay kala sa ka naman sa bro. Mas may bro ikwalay mo di man. Sa mak na bro. Ang sa freak na yun. Senza. Sekarang ni sudah sih. Hello. Ada Daidi? Ja, het is Daidi. Ya bro, jangan datang ke dunia orang selain itu kelam ya bro. Salut. Pera. Salut. Ya bro. Wat zoek die jongen nu weer? Nou, was die man sekarang tussen bro, sesuatu fout ke grond ya bro. Yo bro, is verkeerde plek bro. Tayo. Maar kijk hem nog lang dengan ni mensen. Ik wil je zeggen, die man afval voor ons man. Hoe kom je dan nog bro? Bro, inaasta way as bloed aan mij bro. Magkano was nog jou gezien ni bro. Zijn nog jou sabi wijze. Sinda. Maar bro, hoe kan voor die man man? Normaal bro. Als ayaw, zij is die man. Was ik voor jou vrek me bro. Als je aan de lijn. Ons neem sarong die man. Ja bro. Ze kan staan voor die preso. Als het deel van de ozo is me bro. Maar ze kan staan voor die preso bro. Ja bro. Away. Saya mas deel van de ozo me bro. Ze kan staan voor die preso bro. Why? Kaya ba spike kelas spike kom schoon magi man? Okay. Salut. Maksud mo.
Ya siya sa man klapon. Wake up din ako po kay ba naman. Ya tayo sa man Salut salut. po kay ba naman siya. Salut, Kapten. Waisin ko sila nagkaali ng match. That's Hey, exactly wat gaan hier aan? Nah, was is the man's got me bro. It was a one so klap me bro. But okay, so zabit me bro. Is Bulan dat na sekarang een man. idee? Ja, me bro ma. Schrijver het was me bro. Die leidt wel in school me bro. Is bezig om oos man's got aftel. Ja, kry Kapten. Salut Ja, me ja. bro. Kijk in, weet man niet man. Ako iets karay man sinds ik te pas of jou. Salut ja, Kapten. Why you like me bro? Was sy mos 'n vuil hond na? Ja, jy moet vaskyk sy Kapten. Wat klap iets hy? Wat daal iets hy? Wat?